De Frieske Olympiade lieken vermoeden letterlijk in het wetter te vallen. Het zou zo mooi worden. De treien traditioneel Frieske sporten bij en oor op één dag, op één plak. Zodat je van de tribune al alle treien sporten tegelijk zien kennen. Keertsen, vierleppen en scootjesiel in de vierten. Maar het scootjesiel kon al net teruggaan. Verschrikkelijk balen, natuurlijk verschrikkelijk balen. Want wij wonen zielen, we hebben hier op de zielen. En dit is zo'n mooi evenement, maar die treien sporten bij elkaar. En dat kan je zo mooi zien laten. En dan kan je net zielen, want het wordt echt feeste hut. Ik ben hier eigenlijk voor het scootjesielen kwamen. Nou ja, voor het hele gebeuren, maar voor het scootjesielen wel steeds maar nadrukkelijk eigenlijk. En dat is helaas uitvallen nou. Dus, Balen? Ja, ik ga de trein voor in de auto zitten, dus dat is wel jammer, ja. De weer rekken op duizenden taskagers, 5000 is wel neemt. Juster waren nog hoop op 3000, maar dat is bij lange nooit net helle. Dat redden we zeker net. Hè? Op het moment dat de mensen voortgaan moeten, ja, dan rijdt het en dan doen de mensen naar andere dingen en heel begrijpelijk, maar dat is net alles. Evert Wilstra betocht het idee van de Frieske Olympiade Sony Lien. Doel wie ik dat de Frieske sporters maar elkaar in de kunde komen zonen. Dus de keertjes die zo een keer naar vier hebben en sta ik om en dat zal zeker een vervolg krijgen. De kosten van het evenement binnen om de bij de 2,5 ton. 130.000 euro kost alleen nog al het onlezen van het veld. Het is maar de vraag of dat uitkin. Zorgt dit nou ook voor een financieel gat, dat er minder mensen binnen? Nee, ja, ik denk net dat problemen op Smit op dit moment kijk er net zo vol over zitten, maar nee, dat zal wat afvallen. Doel is vol dat de Olympiade alle jaren waarom komt. Dit is een uniek gebeuren en we moeten zien of we dit volhouden kunnen om dit terug te zetten. Absoluut.